Eterin morug, eterin morug, eterin nieuwmollig, eterin morug, eterin nieuwmollig is morug. Hoekenboyken nation krijgen nation ballen, hoekenboyken nation krijgen nation vallen, weer vallen, hoekenboyken nation krijgen nation ballen, hoekenboyken nation krijgen nation vallen, weer vallen. Eterin morug, eterin morug, eterin nieuwmollig, eterin morug, eterin nieuwmollig is morug. Eteren dag rekken jeteren da balak eteren dag rekken da bochen da balak eteren dag rekken jeteren da balak eteren dag rekken da bochen da balak. Eterin morug, eterin morug, eterin nieuwmollig, eterin nieuwmollig is morug. Zitten toe is je nieuwmollig, waarom komen we roeg? Zitten toe is je nieuwmollig, waarom komen we roeg? Zitten toe is je nieuwmollig, waarom komen we roeg? Zitten toe is je nieuwmollig, waarom komen we roeg? Eterin morug, eterin morug, eterin nieuwmollig, eterin morug, eterin nieuwmollig is morug. Simple Gaelic phrases, nothing difficult. Eterin morug, eterin morug, eterin nieuwmollig, eterin nieuwmollig is morug. Eteren dag rekken da balak, eteren dag rekken da bokken da balak, eteren dag rekken da balak, eteren dag rekken da bokken da balak. Eterin morug, eterin morug, eterin nieuwmollig, eterin